Top dat je er weer bent. Dit is de LWV On Tour. 100 jaar ondernemen in Limburg, dat vieren we nog steeds. Iedere week op bezoek bij een ander bedrijf om koffie te drinken en te praten over het ondernemerschap. Erik, dank dat we hier mogen zijn met Peter, onze vlogbus. Hij heeft zelfs een naam. Ja, dus gaaf. Ja. Vertel eventjes iets over je bedrijf. Ja, ik ben managing partner, oprichter van IBC. Business Consulting, management adviesbureau. Ja. En werkzaam in heel Nederland en Duitsland. Precies. In 1998. Ja. LBV bestaat 100 jaar, wij 20 jaar dit jaar. Oké, dus jullie zijn ook aardig op weg. Ja. We zijn in Sittard bij dit pand. Leg eventjes uit wat de verhouding is tussen dit pand en IBC. Ja, hier bouwen wij aan de toekomst. Dus hier is hier bouwen wij een servicecenter van de toekomst, een smart servicecenter. Hier bouwen we ook aan de IT van de toekomst. Dus hier zitten dadelijk komen 30 slimme Italianen en IT'ers bij elkaar om alles rondom data science te doen. Om het nog iets beter te snappen en iets concreter te maken, waar denken we aan bij jou? Waar komen we jullie tegen of jullie technieken? Ja, bij dus IBC, het adviesbureau, kom je tegen in de Eredivisie van Nederland. Dus denk aan de banken, Rabobank, ING Bank. Industrieën, denk hier in de buurt, bij Gemmelot bij DSM. Maar ook in Eindhoven bij ASML. En wat wij eigenlijk steeds doen is, we kijken naar de mensen en hoe we de mensen kunnen ontwikkelen. En we kijken daarnaast naar de prestaties en kijken hoe we die kunnen verbeteren. Waarom zit je eigenlijk in Limburg met je bedrijf? Nou, we zijn uit Limburg gestart. Wij zitten overigens door heel Nederland en Duitsland. Ik zou willen dat we wat meer zaken deden in Limburg. Maar wij zijn een bedrijf met Limburgse origines. Maar we werken landelijk. En dat komt heel simpel. Luc en ik komen uit Heerlen. En de derde oprichter, John Beneden, woonde in Sittard, nog steeds. En zo zijn we gestart. Ja, en het maakt voor jullie bedrijf denk ik niet heel veel uit waar je zit, want ja... Nee, dat zou niet uitmaken. Ik denk wel, we hebben het laatst ook intern over gehad met een paar collega's. De Limburgse vorm van leiderschap vinden ze wel heel erg leuk. Ja. In die zin Welke vorm is dat? Ja, we zijn zeg maar hard op de inhoud, maar wel met een zachte G. Ja. Dat betekent dat het blijft wel menselijk. Er is altijd respect voor de mens. En ze zeggen van ja, we zijn op zich wel hard en duidelijk op de inhoud, maar wel zacht voor de mensen. We geven veel ruimte, we zijn altijd samen. Maar die menselijke maat is wel belangrijk. Ja, dat is wel grappig. Die uitleg had ik zelf nog nooit gehoord, maar dat is wel een mooie... Ik denk dat het wel klopt, ja. Ja, zo leggen ze bij ons uit. Dan ga ik jou meteen onderwerpen aan de vliegensvlugge vragenronde. Oh jee. Koffie of thee? Koffie. Financieel Dagblad of Dagblad de Limburger? Dagblad de Limburger. In het weekend doorwerken of heerlijk tot rust komen? Heerlijk tot rust komen. Ja, is het ook echt telefoon uit en even helemaal niks? Ik heb ook vrienden die in het weekend kunnen bellen, dus die bellen. Ja? En natuurlijk als iemand zakelijk belt, de scheidslijn is heel beperkt. Maar nee, in principe wordt er niet gewerkt. Smartphone of smart speaker? Smartphone. Want? Ja, daar doe ik alles mee. Oké, en smart speakers, hoe zie je dat? Smart speakers? Ik heb er thuis een paar. En gebruik je ze consequent? En in het weekend vooral. En wat doe je er dan mee? Vooral muziek luisteren. Ja, precies. Nou, op termijn kunnen we ook boodschappen ermee bestellen, maar dat werkt nog helemaal niet. Hè? Dus dat moet nog allemaal verder uit. Nee, ik verheug me er wel op. Ja. Is dat ook zo, vind je dat belangrijk om daar, natuurlijk het raakt jouw vakgebied deels natuurlijk, hè? Wel die techniek die daarachter zit. Ja, wij zijn vooral, ik ben zelf vooral geïnteresseerd in wat kan ik ermee als mens. Je kunt mij omringen met allerlei technologie, maar het gaat er vooral over wat kan ik ermee vandaag of morgen. En heb je je lamp al aangesloten op de smart speaker? Nee. En je televisie? Ja. Dat kan die wel, dus je kunt wel hem een command geven en dan gaat Netflix aan. Ja, dan gaat Netflix aan, ja. Erik, tot slot altijd een gedachte voor andere ondernemers die ze aan het denken zetten, waarbij ze zo meteen als ze het videootje hebben gezien denken van nou, daar moeten we toch nog eens over nadenken. Wat zou je willen meegeven? Ja, wat ik als Limburgse ondernemer, als een van de Limburgse ondernemers belangrijk vind, is dat we ons meer bewust moeten zijn van de kracht van de zachte G. Wat ik daarmee bedoel is van maak gebruik van die menselijke maat die wij hebben. Dat zit ook in ons DNA. En dan kun je, hoe hard de inhoud ook is, kun je wel op de menselijke as blijven presteren. Super, heel veel succes in ieder geval met jullie mooie bedrijf. Dankjewel.